Nou. Mijn grote passie dat is hout in al zijn facetten. Hout keepje, hout schaven, hout zaagje, hout bewerken en nou, wat vreemde houtsoorten, wat aparte dingen. Wat nooit in de kachel gooit, daar zorg ik nog de waarde van in. Alles wat een beetje krom en briek is, vind ik mooi. Krom en briek? Krom en briek. Maar waarom dan nou krijg dat? Nou, dat had nou net. He, dus dit zie je toch helemaal net in de winkel. Ik denk, ik laat een oesterom zetten, dat broek ik gewoon als handvetje. Dat is een stukje taxis. He, dus dit is een stukje beenwest. Dit is die taxisa. Nou, en dat ga ik er helemaal uithalen. Ik ga het onderste stuk ga ik er afzagen, het bovenste stuk ga ik er afzagen, het middenstuk ga ik er uitzagen. Skeren, de bodem er weer opplakt, het deksel weer met scharniertjes erom. Nou, en dan krijg je als het ware een bakje, werd wat in kan, met de noes erom. Kun je hier ooit wel eens wat waarom vinden? Het meeste vind ik waarom, maar ik ga wel een spul dat ik ben kwijt. En dan keep ik het nee en dan met een paar dagen dan vind ik dat ook wel weer. Dan ga ik weer twaas, joh. En die twa ben ik wel eens weer kwijt en dan ga ik weer draaien. Dus ik moet wel eens even sneupen. Dit is bijvoorbeeld een stukje kauriswamp. Daar zet ik wel eens gezwellen onder. En dat zijn misvormingen. En die ga ik op een dag tromitten zagen. Nou, dan krijg je hele mooie structuren. En dan ga ik er een iets voefje bij. Als dit lakst krijgt dan krijg je hele mooie donkere kleuren. Nou, dat vind ik mooi. Als zoek je nou niks mee, maar dit vind ik prachtig. He? En hoe had dit? Dit is 40.000 euro. 40.000 euro? Ja, 40.000 euro had dat in een groen zitten. Als dit tromitten zagen, dan is het krek of ja, hoe maakt het vergelijking of dus dat graaf iepen van Tutankhamon of zoiets om te zien van hoe zit dat nou van binnen alle griemen kwam. Dus ik vind dit prachtig. Hier hebben we de kauriswamp. Dus ik kan het zo glad krijgen als ik weet net wat. Dit is nou een stukje van 6.000 hier. Een bakje van 6.000 euro. Een bakje van 6.000 euro. Nou, dit zoals ik wel eens in de dashboarden van de Bentleys en van de Rolls-Royce. Dit is konthout van een teakhoutbeam. Dus en dit truihoekje wat je hier ziet, dat is hiervoor. En dat ga ik wel in de werkplaats lezen. Waar heb je dat wel op snort? Het is niet gecertificeerd, laten we het daar maar even naar voren. En verder van de rest, ik weet nog wel meer te lezen. Nou, en dan haast een heel mooi bakje met een hele mooie structuur erin. En net riocht en slocht. En als dit in de lak zet, dan krijg je daar nou, dan wordt het mooi. Dat is mijn passie om te bedenken van hoe kan ik nou iets maken wat een oor net had, wat een oor ik net bedenkt. Misschien kan een oor het wel meisje, maar ik bedenk het. Ik ben de eerste daarin. Nou, en dat mag staan wijzen. Je mag de eerste wijzen. Ja, dat vind ik mooi. Goedendag. Goedendag. Ja. Zit er wat moois bij? Ja, alleen hier ontbreken stiksteekjes, zeggen wij. Er ontbreekt een? Stiksteek. Oh. Ja, dat weet u niet. Maar, En wat ontbreekt er dan precies? nou, dan moet ik even kijken, waar staan die? Zo deze steekjes zo. En die moet er omheen, dan komt het meer uit, de bloem. Je had er verstand van? Ik ga er verstand van, ja. Hoe komt dat? Ik ben zelf aan het beduren. Dus. Maar dan mag ik wel echt zeer mooi als het al opgewerkt is. Dat vind ik altijd mooi. Is hier ik werk van jou bij? Ja, dat is wel werk. Die hier zit niet meer van jou? Ja. Heb je er nog lang mee ondergang geweest? Nou, ik ben wel Moskou mee bezig, ja. En wat is Moskou? Ja, ik zei het, ja, een paar weken.
Tesselschade, dat is als allereerste is dat wij vooral je ondersteunen die een opleiding willen en die daar zelfs tussen de mazen van het net tussen vallen. Dus vaak geen recht op studiefinanciering hebben of zo. En die ondersteunen wij met een studiegift. En dan daarnaast is er het handwerken, waar een hele soort handwerksters meidje. En dat wordt dan 2 keer in een jaar verkocht. En Joert, hebben dit een grote verkeping omdat wij Tesselschade 140 jaar besteedt. En landelijk dan. Hè. En nou, daar pakken we nou behoorlijk op uit. Ben dit nou pronklappen? Dit zijn pronkrollen, ja. Waarom heet dat zo? Dit vroeger souvenir de machinesse. Want dat was een soort proeven van bekwaamheid. En als je dan een rol in en er zit al je techniek in en als je ergens dan solliciteert om dat te zeggen, dan kon je dat scherletten wat je. Dit de cv? Ja, bij wijze van spreken wel, ja. Maar je hebt toch ik wil overal machines voor die dit kennen, hoor? Nee, maar het specifieke is, ja. Het specifieke is juist het handwerk. Het handwerken en de kwaliteit. Dus een vrouwenhoorn kan altijd nog boppen een machine? Ja, dat is altijd nog mooier. Ja, dat is altijd nog mooier. Dat het echt juist, dat het echt handwerk is.